Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 8 juni. Maandenlang viel er geen druppel en nu net in het Pinksterweekend wordt dat ruimschoots ingehaald. Ja, en je zal dat weekend maar op de camping zitten. Jawel, daar maakte ik me wel zorgen over. Ja, hier in het chalet is het heerlijk. Dan in het tentje? Nou, dat doe ik niet. Dat is te koud voor ons, hè? Houdt u het nog een beetje vol in de tent? Natuurlijk, we moeten wel. Of we nou thuis zitten of hier, daar regelt het ook in Brabant. En ja, hier is het ook behelpen dan maar. Vanwege het weer zijn er ook wat afmeldingen geweest op verschillende campings. Brancheorganisatie Recron ziet vooral dat er weinig last-minute boekingen zijn. Goedendag. Is alles goed in de tent? Ja, alles goed. Alles trocken. Goedemorgen. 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 Hoe is het in uw tent met al die regen? Het is wat fris. Er is geen zon, dus ja, we doen het er maar mee. Een 20-jarige bestuurder heeft afgelopen dag zijn rijbewijs moeten inleveren. Hij kwam bij Rittem eerst in botsing met een landbouwvoertuig en belandde daarna met zijn auto in de sloot. De man had te veel gedronken. Een groepje jongeren is in Domburg staande gehouden voor de diefstal van flessen drank bij de Albert Heijn. Ze sloegen op de vlucht, maar winkelmedewerkers wisten ze na een korte achtervolging in de kraag te vatten. Na het vergoeden van de gestolen flessen en een stevig gesprek met de politie mochten ze gaan. Op de kermis van Axel zijn 2 mannen aangehouden nadat ze een groepje jongens bedreigden met een mes. Volgens de tieners gebeurde dat nadat een van de mannen tegen hen aan was gelopen. De 2 verdachte Poolse mannen van begin 40 zitten vast. De gemeente Goes moet de verkeersdrukte in de spits beter afhandelen, zegt de VVD-fractie. Toegangswegen staan 's ochtends en aan het einde van de middag helemaal vast. Zelfs hulpdiensten komen er maar moeilijk door. Wij krijgen er heel vaak opmerkingen over. Mensen uit de Randstad die zeggen, goh, wat lullen jullie over die paar minuutjes. Het gaat toch helemaal nergens over, wij staan gelijk over alle half uur. Aan de andere kant zeggen wij, we moeten wel die drukte weten te reguleren. Dat het wel op een fatsoenlijke manier verloopt allemaal. Het probleem is volgens de VVD de rotondes in de stad, waar auto's afremmen uit vrees voor overstekende fietsers. Maak die fietspaden zichtbaarder, zodat auto's weten wanneer ze door kunnen rijden. Leg die fietspaden nou eens een vrachtwagenlengte uit die rotondes. Op het moment dat je dat doet, dan komt die fietser niet meer uit de dode hoek, maar die komt vandaar of vandaar. Je kunt het gewoon keurig aanzien. Dan heb je iets. Verantwoordelijk wethouder Mulblok wijst erop dat Goes al volop bezig is met die rotondes om de doorstroming te bevorderen. Zo komen er bij deze rotonde fietstunnels. Als wij niets zouden doen, dan zal Goes vastlopen. Goes is booming en dat betekent inderdaad dat we nu bezig zijn met een mobiliteitsvisie om te kijken inderdaad in de komende jaren hoe we de infrastructuur van Goes zodanig kunnen aanpassen dat opgelost wordt. Bob Marley, Herman Brood. Het zijn artiesten die we nooit meer op het podium zullen zien staan. Of toch wel? Fans konden gisteravond alsnog van hun grote hits genieten op het eerste Tribute Festival van Zeeland. Ouderwetse muziek, heerlijk. Goeie bands, het is bijna alsof Bob Marley hier echt staat. Voor de organisatie was het nog spannend of zo'n evenement in Sir Hendricks Kinderen zou aanslaan. Ik had veel verwacht, maar dit niet. Dus ja, gewoon vrijwel uitverkocht. Iedereen blij, iedereen ook al vroeg aanwezig. Ja, dit had ik niet durven hopen. Dus ik ben er blij mee. Grote kans dus dat het Tribute Festival een vervolg krijgt. De Lasloods in Vlissingen was dit weekend omgetoverd tot een 3x3 basketbalarena. Clinics en wedstrijden moeten ervoor zorgen dat ook de Zeeuwen aan het 3x3 basketballen gaan. Ja, het doel is in ieder geval om zoveel mogelijk mensen ook hier uit de omgeving enthousiast te maken voor 3x3 basketbal. Laten zien welke potentie die sport heeft, dat het op een mooie manier mensen samenbrengt. En dat je basketbal ook op andere plekken kan organiseren dan in de sporthallen waar het over het algemeen gebeurt. Sinds de gouden Olympische medaille van een jaar geleden is de sport in Nederland steeds populairder geworden, weet ook de in Vlissingen opgegroeide Jopse. Hij geldt al jaren als pionier in het 3x3 basketbal.
Dat die medaille mee heeft geholpen, zeg maar, om ook wat wij doen met evenementen, met maatschappelijk, nog een hele mooie boost te geven afgelopen jaar. Dat is een feit. Maar ook het sterke daarvan was dat eigenlijk alles al stond. Weet je. Sinds 2016 zijn we dat aan het uitrollen. Dus dan is het ook makkelijk op het moment dat er dan succes is om ook heel snel te kunnen opschalen. En dat gebeurt nu overal in Nederland. Het toernooi dat in Vlissingen werd gespeeld maakt deel uit van de Pro League. Team NL onder de 21 won zaterdagavond in de Las Loods. De winnaar na 5 toernooien plaatst zich voor een grote internationale wedstrijd. De dag begon vanmorgen onstuimig met wat stevige buien. In de middag bleef de wind goed doorstaan, maar we zagen ook regelmatig de zon. Vanavond neemt de wind af, maar er is wel weer kans op een regenbui. Het koelt uiteindelijk af naar een graad of 11. Morgen, op tweede Pinksterdag, valt er in de ochtend lokaal wat regen en daarna klaart het iets op, al blijft het half tot zwaar bewolkt. Het wordt morgen met 16 tot 19 graden wat warmer dan vandaag. Dan de vooruitzichten. Dinsdag wordt het bewolkt met zo'n 19 graden en lokaal een lichte regenbui. En vanaf woensdag gaat de wind naar het oosten draaien en komen we in de warmere lucht terecht. Dit zien we duidelijk terug in de temperatuur. Woensdag wordt het 22 graden en op donderdag zitten we met 28 tot 29 graden, zelfs tegen de tropische waarden aan. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.